Christel, welkom hier op het Bouwens. Ja, dankjewel. Hartstikke leuk. De start van onze seizoen. Ja, nee, dat niet. is Maar niet helemaal, maar... de start van heel veel optredens in ieder geval. Ik heb op de website gekeken, 30 optredens ongeveer. Heb je goed geteld? Ja. Hoort daar deze bij? TCB. Ja. Is het de eerste keer op een school of niet? We hebben wel eens lekker op een school gestaan, maar nog nooit zoiets. Hè? Nee. En dit is wel, dit verrast natuurlijk wel wat hij al een sfeer is en wat hij meegezongen wordt. En Dat is dat was fantastisch. morgens vroeg, ja? Dat is morgens vroeg. We moeten zelf nog even een beetje wakker weer. Maar Fråg oss alsjeblieft nog niet wat jullie nu vergeet. Als we dezelfde wacht als u, dan geven we de schei. Maar als je nu weer denkt, met toch een liedje klinkt. En iedereen is zaken En wat zit er vandaag nog meer op het programma? ja, we gaan daar Heerlen. nog Heerlen en we zien nog in Venlo, Tegelen, Vierlingsbeek. Maar dit is eigenlijk wel een dag dat we het, want we hebben tussendoor echt wel een aantal oren weer lekker toes. Maar die andere dag dan zien we echt De ganse dagen paas. de hele dag. Ja. Het is wel jammer dat het hoogtepunt er al in de ochtend is. Ja, nou dat is ook wel lekker. Dat geeft ontzettend veel energie. Als je 's morgens vroeg al dit kunt meemaken en ik denk dat we daar proberen leuk contact te krijgen met de leerlingen en er een leuk feestje van te maken. Nicky werd nog gesminkt, omhangen genomen. Wat God gedaan? Ja, wij zien dus vastelovensduo Weers. En we gaan dadelijk lekker op het podium even een feestje bouwen. Ja. Maar je zit toch helemaal niet weers? We zijn hartstikke Weers, dat weet ze toch nog wel. En met carnaval is dat natuurlijk extra. Dan is het gewoon verdrievoudigd, nee, verelfvoudigd natuurlijk, hè, verelfvoudigd. Nicky kunt het Kessel, Simone kunt het Koningslus, zeg ik goed hè? Ja, dat is helemaal goed. En dit is het duo Weers, maar hoe lang besteedt Gerald? 3 weken voor de deadline om een liedje in te sturen. Ja. Sinds dan bestaan we, dus 6 november. En, Liedje in te sturen voor het 11 jaar? Ja, en voor het Kromme Gulden concours in Kessel, het Liedjesfestival. Daar zijn we tweede geworden. Dat was hartstikke tof. En helaas geen PNM, maar daar gaan we volgend jaar voor. En sinds toen zien we eigenlijk een duo en stonden we op verschillende plekken in Pelemaas een feestje te bouwen. Ja. Doe op ze hier op school gezeten. Was toen ook al de boetezitting of de binnenzitting? Zeker, ik weet nog te zien van alle... Ja, ik heb er nog 2 keer meegemaakt. Ik weet nog dat Pim van Wielig op het podium stond. En ja, dat kost ik natuurlijk. Toen Kerstel, ik was dans Marietje, stond in de rood. Toen liep er nog het podium af en ik hoefde nog de microfoon aan me dat ik een stukje mee heb gezongen. En we mogen ook met z'n allen keihard mee zingen. Het ganse land ligt al te stoppen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. De wereld niet om is gedaan. Zo eenzaam bovenaan. Dus weer jullie zijn van Lieshout en Arts, maar hebben jullie de LVK moeten winnen eigenlijk? Ja, ik vind van wel. Ik vond van Lieshout en Arts het leukste liedje. Dus ik vond dat zij mochten winnen. Maar Spik en Span was ook een geweldig nummer. Ja, er waren heel veel goede liedjes. Ik vond van Lieshout en Arts wel een van de betere, maar Spik en Span was ook gewoon terecht te winnen. We stonden hier met 2 leden van Kos Erger en dit is de start van het Kos Erger on Tour, heb ik begrepen. Ja, dat klopt ja. We hebben normaal gesproken op de vrijdag voor de vastenavond, dan krijgen we best wel wat uitnodigingen om op te komen treden. Dat doen we pro deo, we hoeven er helemaal niks voor. En op die manier gaan we naar scholen toe, zoals we bij het bouwen zien. Maar zo gaan we dadelijk ook naar Weer toe, straks gaan we nog naar de ambtenarenzitting. Ja, noem het maar op, we hebben eigenlijk
7, 8 optredens vandaag. Een heel druk programma. Eigenlijk oorspronkelijk ontstaan van een Joekskapel. Uit de hand gelopen hobby? Nou ja, uit de hand gelopen hobby. Ja, we vinden het gewoon allemaal leuk. We doen het allemaal heel graag en met heel veel plezier. Met een hele leuke groep. Ja, voor de mensen die dit weten, in VOT, wat was het hoogtepunt voor u? Ja, het LVK met de Spaanse peper was natuurlijk het hoogtepunt. Maar ja, toen was het corona. Dus hadden we maar met 400 man publiek. Dus dat was wel jammer. Deze keer in de halve finale gestaan. Ja, dat klopt. Ja. Deze keer halve finale gestaan en toch op andere podia gestaan. Dus we hebben ons publiek wel gezien. Dus wat dat betreft ja, hebben we gewoon een fantastisch vast. Maar dit is de primeur op het Bouwens, hè? Nee, we hebben... We zijn al een keer. 2 jaar geleden, 3 jaar geleden zijn we ook hier geweest. Oké. En was dat een succes? Het was super. Het was superleuk. Ja, het was echt succesvol. Ja. Even terugkomen op een show waar misschien de kinderen hebben gezeten. Toen zoten mijn eigen kinderen die zoten toen nog om op het podium te zwaaien. Maar die zien die weg. Die zitten nou op andere scholen. Dus die zien er niet meer. Ja. Maar dat was wel kei gezellig. Het volgde die lekker met. Dus het was ook super georganiseerd. Dus dat vingen we allemaal. De vaste loven. Wens, hier zit Ferrari, stemmen de Mara. Oftewel, Proefmaar! Goedemorgen, bouwers. Hebben jullie er zin in? Lang aan deze weg opwacht. Middags steeds een snelle slag met een minuut. Het is en het gaat, maar hij werd te lot. Misschien al nog wat. Alles weer zingen. Maar nog eens. Er is maar iedereen dat nog wel eens voor jullie halen. De rest kan allemaal wel goed. En als het eigen nog van nodig voor je kan vertalen. Nou, ik sta nu bij Proefmaar en dit is ook de tweede keer hier bij Bouwens. Volgens mij zelfs de derde. Toch zegt Ja, het begint een beetje een terugkommetje te werden. Ja, ja. En wie vind je het? De sfeer hier is altijd heel vet. Ze hebben echt zin in de vastelovend hier. Ja, Dus ik kom hier heel graag. Ja. Het is een beetje de magie van de bouwers heerst hier volgens mij. Dus we geven allemaal een sfeer aan. Zeker, absoluut. Ja. En ik zie je ook een baby. Is die van de... Ja, die baby die is van mij. Ja. Leuk. Ja. Ja, ik hoor dat je les geeft. Ja, dat klopt. Maar ik geef les op in Deurne, in Brabant. Dus dan vieren ze toch, de vieren ze vast geloven mijn carnaval. Dus ik ben eigenlijk heel blij dat ik vandaag vrij heb en dat ik dan naar Bouwens kan komen. Kun je ook niet heel les geven of zo, dat we ook kunnen zingen? En een muziekles of zo? Ja, nou, daar heb ik het ook heel goed naar mijn zin. Maar stel dat, als het ooit een keer afloopt, dan wie weet. Ja, misschien zing ik het dan nog wel. Ja, nou, wie weet. Ja, ik stond hier binnen Quantendik, zeg Rob en Krijn, maar het valt me op dat ik de dikste ben. Ja, de naam is een beetje op de grui genomen. Dan kunnen we de komende jaren nog even verroet. Ja. Oké. Ik heb begrepen dat hij een groot feestje heeft gehouden dinsdag. Afgelopen dinsdag? Ja. Je hebt er nog een stem over, moest ik vragen, naar dinsdag. Wat was dat dinsdag ook alweer? Ja, of zit je het geheugen helemaal kwijt? Ja, volgens mij vrijdag dat ging niet helemaal soepeltjes. Ja. Maar ik heb de keelpastiers bij en volgens mij komt er weer geluid uit. Dus, Heb je allebei op het Bouwens gezeten? We hebben allebei op Bouwens gezeten. Een fantastische tijd natuurlijk. Ja, maar dit hebben wij vroeger niet. Wat ze nou hij organiseren. We moesten gewoon in de les zitten. En ik weet nog meneer Verberne, die heeft mij dat toen gewoon goed gestuurd. Omdat ik Josephine aanzette hier. En toen moest ik wieberen. Nou hebben ze een mooi feest. Dus hebben ze
toch nog het van geleerd hebben. Ik heb me laten vertellen dat er zelfs docenten waren die nog proefwerken gaven de laatste dagen. Volgens mij heb ik dat ook nog wel eens metgemaakt, ja. Ja, Het waren echte vastelovensliefhebbers. Echte vastelovend, dat kan je wel zeggen, ja. En rijden niet 's nachts doorgooien, te voet naar school op een vrijdagmiddag. Ja. En dan proefwerken maken, 's middags vroeg, hè. Vastelovens vrijdag. Wat zegt dat niet trouwens? Die proefwerken? Nee, dat was ik niet. Nee? Ik ben ook geen echte vastelovensliefhebber, maar dat hoeft niemand te weten. Maar wat je metmaakt is fantastisch. Ja, dat is hartstikke leuk. En ook nou vandaag weer, we hebben dadelijk ook nog een verrassingsoptreden ergens in het Limburgse bij in de basisschool. Dan hebben we dadelijk nog Doc 6, het Schulenfestijn van Panningen. Vanavond nog een Hegelsom, dus en tussendoor nog even naar de Max-overdracht met de Q's. Dus we hebben een goede agenda en dat wordt hartstikke leuk. Dat hoeft zich ooit aan mij. Wie ik aan die Lärme schaue en met echt die schöne liedjes zong, dan war het echt oft niks anders meer bestond. Wat wil het vuur van zon, een ding heeft terug die ik met ik niet vast te loven heb ik niets. Nou, ik stond hier bij twee leden van het Honervel, Harry en Ralf. Laat ik met Harry beginnen. We hebben vroeger in een Gries verleden ooit op de basisschool bij elkaar in de klas gezeten. God, maar ja, dat was nog in de vorige eeuw, Pascal. Weet je het nog? Ja. Ja, dan worden we echt van die snoterkukens nog. Hè? Ja, toen kunnen we vroegen wat allemaal ging gebeuren. Nee, maar dat is wel meer gegroeid dan ik. Ja, nou, we hebben hetzelfde volume volgens mij. Ja, hetzelfde gewicht, maar een andere lengte. Het is heel gezellig hier. En Gries verleden is op dit geval een leuke beeldspraak. Laat even je noos in. Dat is een van de Ja. En hier heb ik ooit tegen gevoetbald, heb ik begrepen. Ja, ooit. Lang geleden ook. In een Gries verleden, zei ze net. Ja. In de zaal? Ja, in de zaal in Heur. Ja. Bij Honerhof was het toen nog. Bij Honerhof? Ja. Gewonnen of verloren? Dat weet je niet meer. Nee, ik denk gewonnen, maar dat durf ik niet zeker meer te zeggen. Ja. Je zit de headliner vandaag op het Bouwens, hè? Oh jezus. Dus de druk werd groter nu. Nou, dan werd de spanning ook gebouwd, ja. Maar ik denk dat we er wel mee om kunnen gaan, Ralf, toch? Ja, en voor mij is het hier mooi spannend. Twee dochters zitten hier op school. Ja? Dus het is een van de belangrijkste. Noem even de dochters. Sarah en Mies. Sarah en Mies zitten in welke klas? In de eerste en in de derde. Ik een beetje aan de tap, zoek voor zoekje van de lat. En toen werd het door, is het dinsdag en zo klap. Zet de bal maar op, dag veer, kom er door, zo plezier. Gaat je gewoon verf, het is dat is beter voor de sfeer. Dat is net zo genoeg wie het is. Met niks en al je fiets met Nee, dus voor mij is het het spannendste optreden. Want ja, hier moet dat goed gewoon. Ja. En dan stuur ik dat de ganse week toe. Zo werkt dat, hè? Ja. En welke klas zaten ze ook? Op de eerste en de derde. De eerste en de derde? VWO. Ja. Oké. Ja, want dan gaan ze niet samen voor een... Sterker nog, dat is nu aan de hand. Dat is nu Ja, dat is nu aan de hand. Maken zich nu wel druk. Nu komt dat. Die stonden niet vooraan dus. Nee, ze vinden het natuurlijk hier leuk. En aan de andere kant is het een beetje aan de zijkant. En zeg ik, doe het normaal. Pap doet normaal. Ja. Die kinderen die zullen wel op Ursula zitten. Hè? Of van Ursula, die van Ursula. Die studeren er meer zin aan klaar, jong. Die Ja. werken al. Ja. Ja, de jongste is 24. Die werkt op Hoornrijden. Met bejaarden, dementeerde bejaarden. Dus heel mooi werk. En nu zo'n 27 en die werkt op een ruiver. Op een ruiver. In het vastgoed zit er. Dus ja. Hey, maar op Ursula was zich ook gezet, hè? Op een HAVO, ja. Op een HAVO. Ja. Daar was dit niet, hè? Nee, maar wij hebben wel Ursula-bal gehoord. Dat was wel heel erg gezellig, hè. Vroeger op Ursula, op Hoornhof was dat nog, hè. Man, dat was fantastisch. Maar dat was gewoon een disje ook, dat was gewoon leuk doen, hè. Beetje friemelen, links en rechts. Oh, sorry. Nee, Dat herken ik niet. Nee, maar was het Het half minuut gefriemeld.
Dat weet ik niet meer zo zeker. Maar het was op donderdag en vrijdag, dat was natuurlijk wel. Het was donderdag en vrijdag. Had ze volgens mij onderbouw en bovenbouw. Ja, precies. Dat was een groot feest, ja. Ja. En komen ze echt van, ook geïntroduceerd mochten met. Hè? Komen ze echt van heen en ver komen ze naartoe. Ja. Dat was heel groot. Ja. Hey, maar iedereen rekent erop dat het dak eraf gaat. Hè? Dat kan ik wel zeggen. Hè?